Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Vier oude vaste loven vast zolang wie het maar kan. Ja, wie maak ik het ervan? Ja, wie maak ik het ervan? Vier oude vaste loven vast zolang wie het maar kan. Oh, hallo! Hoi! Oh, wat is dit? Ja, een verrassing. Een verrassing! Nou, dat is toch wel zeker een verrassing. Wij willen jou en alle andere artiesten en carnavalsvierders een hart onder de riem steken, maar dan weer niet door zal gaan waarschijnlijk. En heb je dan zonder heel spontaan een weekendje een schildpad geboekt? Ja. Wij hebben de carnavalsvirus. Oh, helemaal wat leuk. Hebben jullie echt van mij gehoord van de actie wat ik ben aan het doen? Ja, Oh, hé, dat is toch helemaal te gek. ja. Nou, Sinterklaas, ik ga het je nog even uitleggen wat ik dan eigenlijk ben aan het doen. Ik zal me heel even de jas even openmaken. Is het koud buiten? Ja, het is best koud buiten. Geen sneeuw, maar het is toch Limburg, fris. hè? Ja, Limburg, het is allemaal raar weertje. Nou, Sinterklaas, wat ik aan het doen ben is dus van, ik vind dat carnaval, hij gaat weer niet door. En het is voor heel veel mensen, en niet alleen voor de artiesten, het is voor heel veel mensen echt helemaal niet leuk dat dit Op de armen horeca. ja, we hebben een rotte tijd achter de rug en er zijn veel mensen, niet meer onder ons, maar we moeten wel proberen om de positiviteit vast te houden. Maar, nogmaals, als je geen centjes hebt kun je geen liedjes maken, als je geen liedjes kunt maken dan kunnen de mensen je niet horen, Ja. maar je kunt wel heel creatief zijn en dat ben ik geweest. Ik heb een lichtje laten branden en dat lichtje, dat heeft gezorgd dat ik een ideetje had en dat ideetje met een heel klein stukje liedje. En daar heb ik hele leuke mensen voor uitgenodigd. En nog steeds zitten jullie hier heel spontaan bij mij op de bank. Nou, ik vind het helemaal geweldig. Willen jullie dit met mij meedoen, zodat we toch het vastelovensgevoel, zoals we het hier noemen, Zeker Dat zijn weten. we voor hier, hè? Dat zijn we ook voor ja, jou. jullie zijn helemaal de meter met rood, geel, groen, het hoedje, het neusje. Wat willen we nog meer? En de televisie is uit. De televisie is Ja, het uit. uitgezet. Goed zo. Hebben jullie uitgezet? Nou, maar ik ga wel de tekst even halen, want ik heb een tekst gemaakt en dan kunnen jullie een beetje kijken, want jullie weten natuurlijk niet. Oké. Begin even te rennen. Moet nog maar eens kijken, wij zijn Wat natuurlijk een niet zo goed verrassing. als de Niet mensen op de televisie, hè. Kijk, Dus ik kan het ik zet hem tegen de tv aan. Kunnen jullie hem goed zien? Dat is niet Nederlands. Nee, Maar dat maakt niks uit, Sinterklaas. Sinterklaas, weet je, dat is Schildersplat. Geschreven Oh. zoals ik denk dat het zou moeten, maar Veldeke is hier niet blij mee, maar oké. In tijden van nood moet je creatief zijn. Dat zal wel lukken. Gaan jullie samen met We gaan het mij? proberen, ja. Gaan jullie samen met mij dat doen? Dan ga ik nou iets technisch doen, hè? Kijk of me dat ook nog allemaal gaat lukken. En dan gaan we samen dat liedje zingen. Ik ben helemaal verrast dat ik dat met de Ja. bekendste man van de hele wereld mag gaan zingen. Ja. Zo, dan gaan we dan, hè? Nou, huppakee. Ja, wie maak je het ervan? Ja, wie maak je het ervan? Vier houten vaste loven vast zolang wie het maar kan. Ja, wie maak je het ervan? Ja, wie maak je het ervan? Vier houten vaste loven vast zolang wie het maar kan. Laat de boel maar lekker weien. Zet twee en neuzen zoet. Laat in de nacht zijn wat en schweien. Vastelovend in ons goed. Ja, we maken het ervan. Ja, we maken het ervan. Grote polders, zolang wie het maar kan. Veel grote polders, zolang wie het maar kan. Alla! Ja, wie maak ik het ervan? Ja,